Wat zou u willen veranderen aan de beleving van dans in Suriname? Dus veranderen zou ik niks willen veranderen. Ik zou alleen maar willen blijven stimuleren dat er een andere vorm aanpak komt om meer te laten bewegen, om meer bewustwording te creëren, om dus dan te beginnen bij de scholen. Mooi, mooi, mooi. Dus de school is voor mij de basis om alle kinderen te kunnen bereiken, om hun eigen dansvormen te doen en om daardoor het hele land te laten bewegen tot de president. Voor mij zou ik zeggen, tot zelf door niet echt iets veranderen, maar gewoon dat die ouders meer die kinderen een beetje stimuleren en niet het gewoon zien als een hobby of als het iets leuks is van ik ga mijn kind daar het laatste dag een beetje gaan springen hoor, want thuis springen ze de hele dag. Maar die ouders moeten meer, zeg maar, die kinderen moeten stimuleren, pushen, met ze praten, want ik heb ook gevallen gehad waar ouders die kinderen brengen, maar op een gegeven moment zeggen ze van toch nee aan dat kind van je gaat niets bereiken met dans, stop ermee, want ga je van les halen, dit of dat. Dus dat is die motivatie, ja, hè? dus, Want als je nummer 1 je gezondheid zet, dan ga je dus niet meer denken daaraan. Ja. Dus als je zegt van we kunnen ouders nu niet opvoeden, maar dan gaan we die kinderen klaarmaken, zodat die kinderen hun ouders kunnen vertellen. Ja. En dat doe ik dus wel op de balletschool. De kinderen moeten dus komen zo ver dat ze hun mama en hun papa ook meenemen om te bewegen. Ja. En als die ouders eenmaal gaan begrijpen hoe het voelt, dan gaan ze anders tegenover hun kind zijn. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.